We zien hier een soort bewolking, maar de zinnen het in het oosten van Friesland nog wel even te vast kwam. Maar vanmiddag weer het hier in Haasdam bewolkt en het begon ook al wat te drippen. En het brengt dus bij het waar voor joen en vannacht. Joen en vannacht hebben we ook een zuiderig waartype. Rijn uit en terug en het begint steeds meer te rijn eigenlijk iedereen van de joentijd. En er komt ook meer wien. De wien die wordt krachtig, want het in het watergebied en bovenloon zit er een matige wien. Ja, en dan kan die temperatuur voor zelfs net een heel eind onder het zakje. En het gebeurt dus ook net. Het wordt net kouder dan 6 tot 9 graden. En dan morgen. Morgen hebben we in eerste instantie ook nog dat Rijnwetter. En het wordt een graad of 12 of 13 in het watergebied. En daarbij zit er ook nog altijd een huddewien in het watergebied. Krijgt zo'n uit het zuidwesten. Bovenloon ook een matig, gewoon krachtig wien, krijgt 4 tot 6. Het Rijnwetter zal benamelijk in de miantijd een rol spelen, maar in de midden wordt het staren gewoon droger. En dan brengt het ook het waar voor de komende dagen, want dat ziet er al beter uit. We krijgen namelijk een hege drukgebied. Dan maar uit vooruitzicht voor de komende dagen. Toonsdag, een dag maar nog een enkele bui, maar ook al geregeld de zinnen, een temperatuur van zo'n 13 graden. En dan zullen we ook de vreed en sneeuwsteen droeg waar, rond de verder zinnen en nog wat een hegere temperatuur van 14 graden. De bloot wel een aardig stevige wind in, die is matig en krachtig en die komt uit het zuiden en het zuidwesten. Maar het droege waar, dat kan wel broeken deze vakantie. Nog een vlokje verder.